Als dit het aantal mensen is in Nederland, dan is dit het aantal mensen dat gelooft in een persoonlijke god. Kortom, we worden met de dood bedreigd. We zijn een uitstervend soort. Tijd om eens uit te gaan zoeken of we nog wel een beetje herkend worden op straat. Welkom bij Wie is de Christen? Ja hoor mensen, daar staan ze, de kandidaten van deze week. Maar wie is nou de Christen? Hallo, wie ben jij? Jill. Hi, Raman. Thomas. Flavia. Marit is het, hè? Ja, Anne. Anne, hallo. En jij? Ook Anne. Hey, we gaan een klein spelletje spelen, want achter dit rode doek staan drie mensen. You can count down and then I will drop the red curtain. En dan is het aan jullie om te raden wie de Christen is. Oké. Ik zie jouw gezicht helemaal vertrekken. Oh nee hoor, dat weet ik niet. Nee, ja, ik weet niet. Dat kan je niet echt zien, toch? Hoe ziet een Christen eruit volgens jou, Anne? Why? Nee, ik vroeg het aan haar. Hoe ziet een Christen eruit volgens jou? Ik heb echt geen idee. They look just casual. Normal, ja. Yeah. Ik denk donkerharig. Oké, en hoezo? Rood, schattig. Jullie mogen aftellen van 16 naar 0. From 14 till 0. 15, 14, 12, 11, 5, 4, 3, 2, 1. Wat denk je bij dat meisje? Wat voor gevoel roept ze op? Nou, een heel lief meisje, wat echt haarzelf is. Ik vind haar wel stedelijk uitzien. Dus als ze dan, volgens mij statistisch gezien, is de kans niet zo groot dat zij christelijk is. Oké, de statistieken worden erbij gehaald. Sterk, sterk. Stedelijk meisje en dus geen christen. Ja. Dan gok ik voor de middelste, denk ik. En waarom? Weet ik niet, omdat hij me de hele tijd aankijkt. Hey, doe eens normaal, gast. Creep. Right. So why the guy on the right? I don't know. Maybe I don't know his face. He has a Christian face. He has a religious face. Hoe zit het bij jou, Anne? Ja, ik zat ook net eigenlijk de hele tijd de middelste. Maar keek hij jou ook aan? Ja, maar ze kijken mij allebei alle drie aan. Maar waarom ga jij voor die middelste dan? Want hij keek Anne aan, niet jou. Okay. I think we will choose for the girl. Oh, what did you say to him in it? Shut up. Choose the girl. Ja, oké, dan ga ik jullie de vraag stellen. Dan mogen jullie nog één keer zeggen. Wie is de Christen? Ja, de middelste, denk ik. So you both go for the girl. Women. Ik denk toch de dame. Het meisje. De echte jongen. De middelste. De Christen mag zich bekendmaken. Maar wat denk jij, wie is nou die Christen? Vul hier de poll in en doe mee! Yeah! Oh yes! You messed it up. Nee. De stoere jongen. Ja. What went wrong? What happened to your feeling? I don't know. I felt wrong. I don't know. She's wrong. I want that clip. Ik heb voor jullie een hele mooie prijs. Namens de Nederlandse publieke omroep, de NPO. Ja. Dus doe even shout-out naar de NPO. Shout-out naar de NPO. Oké. Het is een tuinslang. Ja, leuk. Dank jullie wel voor het meedoen. Vond je het leuk? Ja, ik vond het wel een leuke test. Alright, thanks guys. Have a great day. This was the international version of Who is the Christian? Goodbye. Blauwe thumb up. And subscribe. Otmon.